En hallo mensen, tof jullie kijken naar weer een nieuwe video. Mijn naam is Rodney. Ik wil jullie allereerst allemaal hartstikke bedanken dat ik het super tof vind dat als jullie hebben meegespeeld met de Call of Duty World Championship. Het hele gedoe om richting de prize fighters, dus die mooie boxhandschoenen. Iedereen super bedankt en ik ben heel erg blij met die wapens. Want het is en blijft een melee weapon die mensen meer een beetje gebruiken voor de eer uiteraard. In plaats van er echt serieus mee te spelen, dat is best wel moeilijk. In ieder geval dat ze hebben gezegd. Ik wil graag vandaag beginnen met het punt dat mijn PlayStation, die mag mij niet zo. Ik heb ondertussen al 2-3 video's gemaakt met complete potjes, dacht ik. Waarvan die maar het einde heeft opgenomen, of ja, ongeveer halverwege. Dat is hartstikke jammer dus wat heb ik gedaan, of wat ga ik doen? Ik laat jullie gewoon een paar fragmenten zien van wat ik gedaan heb. Gewoon met wat ik vertel. Maakt helemaal niet uit. Dat kan gewoon erbij. Dat mis je helemaal niet. Want eigenlijk mist gewoon alleen het eerste deel in mijn intro. Nee, die doe ik nu gewoon helemaal freestyle. Dat is hartstikke prima. In ieder geval wat ik vandaag dus ga doen. Ik ga lekker spelen met de prijsfights. Want die hebben we dus met z'n allen geunlocked. Super tof. Nogmaals. En wat ik op mijn clash heb staan. Want het is alleen de prijsfights. Dus heb ik natuurlijk allemaal nog punten over. Dus dat heb ik daarmee gedaan. Ik heb daarbij gezet als perks. 6 stuks maar liefst. En dat zijn geworden als het goed was. Omdat ik het niet voor mijn neus heb staan. Was dat Sixth Sense. Afterburner. Fast Hands. Tracker. Awareness. En ik meen Blast Suppressor. Maar dat weet ik niet. Maar die laatste weet ik niet zeker. Dus in ieder geval. Ik ga het lekker laten zien. Oh. Dus ik ga jullie lekker laten zien. Geniet er lekker van. En we kijken hoe het schip staat. En als jullie het tof vinden. Dat ik allemaal verschillende wapens daar lekker clashen mee ga doen. En gewoon lekker een potje speel. Laat dan even achter welke je dan ook wil doen. En welk wapen je wil dat ik speel. Dat zou ik super tof vinden. In ieder geval hoop je bij de 3, 4, 5. Wat halen we? Weet niet. Dat gaan we zien. Ik hoop het lekker veel likes kunnen halen. En dan zie ik jullie wel weer volgende week. Want ja, weet je. Ik heb nu niks meer te zeggen. Want de rest heb ik allemaal opgenomen. Super tof in ieder geval. Iedereen hartelijk bedankt voor het kijken. En laten we meteen beginnen. Let's go. Ja, kom op. Zo krijg ik nooit kills, jongens. Ik ga nog steeds wel positief, maar het is wel de bedoeling dat het een beetje meer positief wordt. Oh! Had je me niet moeten schieten, anders had ik je waarschijnlijk niet eens gehoord, man. Niet zo slim van je. Oh! Op je neus. Op je neus. Kijken hoe we het even afbrengen. Zullen we dan even splitsen? Dan hebben we misschien iets meer. Ah, kom op. Ik was zo close. Dat is echt zonde. Dat is gewoon zonde. Ik sta nu alweer een beetje onderaan het team. En ik was niet aan het opletten. Maar goed. We staan nu wel een beetje onderaan het team. Alleen we hebben nog steeds een nette score. We kunnen misschien een wat mooiere scoren. Maar loopt er niet steeds weg. Oh, gaat goed jongens. 18 op 10, heel netjes. Ik jammer dat mijn carepacks niet kan gebruiken zo. Maar ja, het is even niet anders. Ik ga nog steeds positief, dus het punt niet. Alleen, ja, yep, gaat goed. Gaat goed. Alleen. Ja, yep, gaat goed. Gaat goed. Ah, ja, jou ken ik ondertussen wel. Ja, en toch heb ik hem al 3 keer gekild met alleen deze boxhandschoentjes. Misschien gaan we nog wel winnen. Jij leidt duidelijk niet op, man. Shit, man, jij leidt echt niet op. Je hebt ook duidelijk geen koptelefoon op, want anders had hij me echt wel gehoord. Al lang trouwens. Maar ja, het is op zich ook wel grappig om even. Oh, kijk, daar hebben we gewonnen. Ik ben nog derde ook. Oh, wauw, ik ben nog derde ook.
Ga positief. Hoe kunnen de enemies zo negatief? Hoe kunnen onze teammates zo negatief gaan? Ik ben de enige die met melee weapons ging. Met melee weapons. Ik snap er helemaal niks van. Ook een mooie kill trouwens. Prima. In ieder geval, ik hoop dat jullie ook een beetje genoten hebben van de World Champion League. Echt super tof. Ik ben heel blij met de. Ik vind dat de boxhandschoenen, dus de prize fighters, hele goede wapens zijn. Zoals je ziet, dit is echt pas mijn derde wapen. Maar mijn derde, potje ermee. Maar het is een goed wapen. Ik vind het een fijn speler. Hij gaat lekker snel met deze class. Dus laten we nog even naar de class doorgaan. Want de class, ja, ik heb het natuurlijk maar heel kort even laten zien, maar ik heb het niet echt verteld. Ik weet dat dit normaal doe ik het altijd aan het begin, maar nu was het een beetje, haast niet. Maar het was gewoon even een beetje vlotjes. Dus dat maakt helemaal niks uit. In ieder geval de class was in ieder geval, de prize fighters. Ik heb erop staan Sixth Sense en Afterburner. Afterburner is in hier echt een hele belangrijke in. Omdat je ziet, ik gebruik het misschien niet heel veel, maar wanneer je het nodig hebt, is het er. En ja, je kan het heel goed gebruiken, want je kan echt parcouren door de map. En dat is met melee weapons echt wel belangrijk. Dan ga ik even leven, dan ga ik het even laten zien. Even kijken, hier staat hij. Wat ik zei, Sixth Sense, dat is handig, want dan kan ik van dichtbij rondom de kaart zien of er een enemy in de buurt zit. Altijd handig. Afterburner, zoals ik al zei, kan je door de map parcouren. Fast Hands, dan kan je snel je wapen gebruiken. En Prize Fighter, ik zat nog een beetje te twijfelen of het wel zin had, maar volgens mij heeft het zin, dus oké. Trekker, dan kan ik achter mensen aanlopen. Dat is in dit geval echt handig, want de Prize Fighters, je kan over het algemeen niet recht op iemand aflopen, want die ziet je en die gaat je neerschieten vanaf een afstand, terwijl je dat niet kan. Dus dat is echt wel belangrijk. Awareness, dat ik kan horen waar de enemy is. En Tactical Mask, zodat ik geen last heb van shock charges, flashbangs en verzin het maar, al die shit die je kan gooien. Maar dat is gewoon hartstikke onhandig. En ik heb hem gewoon zo standaard gelaten, want ik heb ondertussen dus 3 potjes gespeeld. Nou, ik heb dus, kijken, 40 kills ermee gemaakt, of 39 kills. Dat is ook wel een net aantal voor 3 potjes, denk ik. Dus in ieder geval, ik hoop dat jullie deze video genoten hebben. Doe vast even een blauw duimpje omhoog als je deze video tof vindt. Laat even naar rechts achter of jullie dit tof vinden. Of als we meer, ik doe dit gewoon een beetje wekelijks. Gewoon toffe shit. Ik verzin altijd maar wat. Maar als jullie iets hebben waarvan jullie denken, hey, volgende week maak daar een video over. Doe dat. Ik heb daar allemaal tijd voor. Ik lees al die comments en over het algemeen beantwoord ik ze ook gewoon allemaal. Dus als je een tof idee hebt van, gaan we met de Emmer Grand spelen, met de Shadow Claw. Ik heb dat soort wapens, dus ik kan er even doorheen gaan. Als je wil dat ik met een speciaal wapen ga spelen, de Emmer Grand is in mijn bezit. De Banshee is in mijn bezit. Even kijken, dan hebben we hier nog de Prize Fighters, de Nunchucks, de Butterfly Knife, de Shadow Claw, de Dredge, de Marshall en de Rift. Ik heb best wel wat van die wapen. Dus als je dan zegt, die wapen, ga daarmee spelen, doe dat en dat en doe dit en dit erop. Al laat je een hele klas achter, maakt helemaal niks uit. In ieder geval, laat het even achter. In ieder geval, ik hoop jullie wel van deze video genoten hebben. Doe zoals ik al zei, even een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te reageren, te abonneren. Dat is alles wat ik net gezegd heb. Oké, jullie begrijpen mij. Hartstikke top. Dan zeg ik in ieder geval hartstikke bedankt voor het kijken. Dan zeg ik later. Dag en tot volgende week. Later. Dag en doei.